Landelijk zijn er 923 bettingskantoren, oftewel verkooppunten, die opereren onder 3 aanbieders. Deze gokhuizen zijn niet belastingplichtig voor de loterijbelasting. Dit liet minister Kenneth Amoxie van Justitie en Politie gisteren weten tijdens de behandeling van de casinowetten in de Nationale Assemblée. De verschillende verkooppunten werken op commissiebasis voor de aanbieder die de loterijbelasting betaalt. Amoxie presenteerde de inkomsten aan belasting van de staat in de afgelopen periode van casino's en de aanbieders van andere gokhuizen. De aanzien van raming casinobelasting is dat 20 miljoen SRD. En tot en met juli 2023, ik ga ervan uit vanaf januari tot en met juli 2023, is binnengehaald 17.444.000. In procenten is dit dus 87%. Er is na die verhoging die gaat komen, is er vraag het gehaktelid als we meer gaan verdienen of niet. Op basis van de stand van de inkomsten tot en met juli 2023 is de verwachting er wel dat er meer binnengehaald zal worden. De bewindsman haalde verder aan dat de retailers van de verschillende bettingshops wel moeten voldoen aan inkomstenbelasting, omdat ze reeds een bron van inkomsten hebben, veelal in de handel. Indien ze werknemers in dienst hebben, worden ze ook voor loonbelasting geregistreerd, die moet worden voldaan via bankbetalingen. De minister wees er ook op dat casinohouders belastingplichtig zijn voor de inkomstenbelasting en voor casinobelasting. De belastingschuld wordt bij de casinobelasting vastgesteld door middel van een controle op het aantal speelautomaten / machines en tafels. Het ontbreken van bankinformatie stagneert de controleerbaarheid van de administratie in de inkomstenbelastingssfeer. En ten aanzien van de vraag waarom zij in die sector geen BTW betalen, er is gekozen om deze 2 sectoren vrij te stellen voor de BTW, omdat de controle op de administratie te ingewikkeld CQ onmogelijk zou zijn. Bovendien zouden deze sectoren vaker in de teruggaafpositie komen, omdat de betaalde BTW op hun input zouden willen verrekenen. Minister Amoxie benadrukt dat in plaats van casino's en andere bettingskantoren te belasten met BTW, ervoor gekozen is om het belastingbedrag drastisch aan te passen. Zo is het belastingbedrag per speelautomaat aangepast van 400 naar 1600 SRD. Daarnaast is de belasting voor elke speeltafel aangepast van 3000 naar 12.000 SRD.